Die is van ongeveer van 1933. En waar komt die bij? Van de motorschip, de stelsteven van de Heid. Van Pager Pieter, ik wist. Maar mijn Heid had de schipmachine uitgekocht. En lierde jou hem nog wel eens? Wat zijn je? Lierde jou hem nog wel eens? Hier, ja, af en toe even, hè. Ja, ik ben net geboren, ik ben te wetterlid. En toen trof jou een skipper? Ja. En dan geheim, hè? Oh nee. Kun je mij zo vertellen? Nou ja, hij de mem kwam bij de helling in Hoogkerk. En daar heb ik hem getroffen, hè, voor het eerst. Dus toen is wat weer aan. En je dacht net, wat moet ik maar een man niet op het wetter werkt? Nee, ik vond het altijd al mooi, hè. Dat lukt me wel. Alleen als de knecht er net weer, dan mocht ik even wat doen. En dan die we samen. En dan weer zij de schipper en ik de knecht. Want ik woorde net haar. Dat zei me die dikke stieltrieden omgang, maar dat werd me die gevaarlijk. En dus fijn. En dan weer zij de dirigent. En het koerde goed. Die de tijd, hè. Zo die letter kwam elektrisch op, hè. En dus en dit weer nou een petrolielamp, ja. En waar komt deze lamp bij? Dat is van mijn paker Pieter West. De turfskipper. Ja. En toen had hij mijn huid hem gekregen, en dat schip, de lamp ik, en dan heb ik hem van mijn huid gekregen. Ja. Toen werd er een vregen op de veerpont van Schoonhoven. Die zei, ja, ik solliciteer je wel op, maar ik wil eigenlijk heugen. Toen zei die burgemeester, was soms de burgemeester worden. Nou, ik zei, dat hoeft niet, dat ik zijn salaris maar kreeg. En ja, toen kwam thuis, ik zei, nou, ik had heel nog verprut. Maar ik kreeg het toch, ja. Dat salaris ik? Nee. Nee. Wat werk wel? Wat werk kreeg ik wel, ja. Nou gingen jou op een pont voor de baan. Hoeveel baan heb je? Zo'n. Dus jou hier en ik ook gewoon een volledige baan. Ik ging een volledige baan. Ja, ik ging crash. Ja. In Ben moest meer leren litten als dat ik de kans had. Hè. En toen we voordat we trouwden, heb ik altijd zei van... wat er gebeurt, mijn Ben zullen meer leren. Nou, als je meer leert, dan het zat je heel goed in. Ja. Heb je nou nog een skip? Nou, een liedbootje, ja. Van 8,5 meter bij treien. Dus ja, maar dat is wel heel mooi. Het rust op het wetter. Je ging er nog altijd het wetter op? Ja, ja. Verdwalen jou wel eens op het wetter? Nou, net makkelijk. Nee. Als er maar wetter zit. Als er maar wetter zit, dan blijft het wel drieën. Wat had jouw mooiste skip West? Nou, de Henken wie heel mooi, maar wie van mezelf. Die worden wie nou zetskippen. Ik ben dus nooit eigenaar geweest van de grote Amazingen, dat we een jager. De Havasab wordt mijn vader enorm. Heb je dat zelf schilderen? Ja. Ik wist net dat ik het kon, maar ik kijk daar nog. Ik vind het net luxueuze kunst. Maar het is wel leuk om te zien. En het wordt gerne beter. Die ben maken van kopertriet, van afval, van elektriciteit en loeken kriocht. En dan dat er een beetje rek op komt en dan knip ik er stukken van en dan soldeer ik dat mijn gewoon zo. En dan heb ik een plaat triplex en dan heb ik een mal op. En dan maak ik ze naar. En nou, dat ben ik gewoon, dat doe ik heel lang hoor. Die zelden er bovenin. Dat is mijn rustig werk. Maar daar ben ik wel een paar maanden mee bezig. Goeie. Hoi. Hoi. Wat ben je man dan? We zijn kinderen aan het skeren. Ontskeren? Ja. En doe je hem dat wel vaker? Nee, dit is de eerste keer. En hoe gaat dat? Ja, het gaat wel goed. Ja? Ja. Alleen nog in het begin vond hij wat eng. Oké. Dus, En hoe je het zei? hij zei het Sigrid. Sigrid. Ja. Sigrid. Hallo. Hoi. Bot wat? Ja, het gaat hartstikke best. Oké.
Ik ben al jaren bezig en ik heb al dit kant klaar. Oh ja. Maar dan heeft die artistieke gesjoen maar even niet leeft. Ja. Ach, zeven. Is het niets. Ik denk, nou, is wel leuk. Zo hij dat ik leuk vind. Weet ik niet. Dat weet ik niet. Hij moet het maar leuk vinden. Nou. Precies. Dat denken we. Dat ik dat zo. Ja. Heeft het ik oefend ergens op of heeft ze het nog maar geprobeerd? Ja, proberen. Tot het waan leest. En tot het waan leest, ik was het verkeerd, want kist was het verbetering-kist. Ja. Nou, en dan wordt dit het resultaat. Dus ik ging ervoor. Ja, ik ging ervoor. Dus ja. En wat is nou wat heeft er ervan geleerd? Bij deze? Ja. Nou, ik heb gewoon dwaan. Nou, en gewoon altijd ouwhelgen. En net gewoon precies. En dan later kun je de details bij werken. Oké. Dat is het geheim.